Awards 2014 hier in Flanders Expo in Gent. Achter mij zometeen worden de awards uitgereikt voor de beste DJ's van België. Uiteraard hoort daar een heel groot feestje bij. En ja, we gaan eens een kijkje nemen met Stoorzender. Wij zijn van Stoorzender, TV Limburg. Wat denk je van vanavond? Ja, we zien wel, er zijn nieuwe opkomende artiesten en ja, fotografen en van alles en nog wat. En ik hoop dat iedereen een kans maakt om te winnen. Hallo! Goedemorgen, goedenavond misschien voor jullie. Hoe is het ermee? Goed, dankjewel. Spannend voor straks? Oh, nee, we verwachten niks, dus we zijn gewoon hier voor een gratis drank. Hè. Niels, wie denk je dat jij op wint vandaag? Ik schat de kansen van Oscar en de Wolf eigenlijk het hoogste. Hij heeft dit jaar heel veel bereikt en ik denk wel dat hij vandaag gaat winnen. Nee, hebben jullie nog iets nieuws in petto voor ons, voor de Limburgers? In het voorjaar van 2015 gaan we een geweld 2 jaar doen in 45 en die gaat heel dik worden. Maar meer kunnen we niet zeggen. We kijken naar uit, voilà. Super. En we weten straks of jullie misschien een award gewonnen hebben. Ja, ik denk het niet, man. Ja, we gaan winnen! De enige echte Kenji Minogue is terug van weg geweest. Strava. Hey jongens, zal TV. Wat hopen jullie voor vandaag? Dat het eten lekker gaat zijn. Ja, dat lekker gaat zijn en we hebben al een beetje heel veel honger. We wachten op de hapjes. En dat weer al mensen aan het tegenkomen dat we kennen. Kennen jullie niemand hier? Nee, niemand. En kennen. Je hebt het logo van Elf Techno gemaakt. Ik heb alles gedaan voor Out of Techno. Dat is veel werk, ja, maar wel leuk. Vandaag dus losgaan op het feestje. Ik ben blij dat ik vandaag alles in het groot kan zien, want ik heb het altijd zo klein op mijn computer ontworpen. Heb je verwachtingen voor deze award? Nee, echt niet. Ik heb er echt geen idee van. Vorig jaar was ik niet eens in de top 3. Dat was wel een beetje teleurstellend, maar dit jaar, ik hoop er niet op, dus dan kan ik ook niet teleurgesteld zijn. Waarom vandaag die fotografering? Nee, vandaag niet. Ik heb 2 jaar geleden wel Out of Techno gedaan, maar dit ga niks. Gewoon voor de awards en dat feesten. Wat verwacht je van vanavond? Ik heb geen idee. Ik denk niet dat ik ga winnen. Misschien top 3, maar we zien wel. Best body photographer. Numéro 2, Yuri Smet. Top 3 voor Breakthrough Artist, Producer, MC en DJ. Op 3, Geweld. Het zijn de 10 genomineerden in de Mark Meulemans categorie. Musketon. Designer. Le premier, Musketon. Hallo. Ik wil echt iedereen bedanken die op mij gestemd heeft. Ik ben van Limburg, dus ik ga extra snel praten. De jongens van Electrolove, Christophe Klaas, mijn mama, mijn kat. Musketon, je hebt net gewonnen. Je eerste reactie. Ik ben super blij. Ik heb een jaar heel hard gewerkt en nu ervoor beloond, dus ja, super leuk. Ja. Je hebt je kat bedankt. Ja, mijn kat heeft me heel vaak gesteund als ik laat aan het werk was. Die kwam altijd langs me liggen, dus die wachtte ook altijd tot ik ging slapen, dus dankjewel Desiree. Hoeveel sms'jes krijg je nu al binnen? Veel, ja. Maar ik kan even laten bezinken, even mijn vrienden knuffelen en dan het beseffen dat het gebeurd is.